Die zit in midden giet Jeltsje Post mij 130 oren in een bus naar de Wijzenzee in Oostenrijk. Hier zullen ze de alternatieve Elfstedentocht van zo'n 200 kilometer reedrieden. En dit doen ze net zonder reden. Ze samelen geld in voor het goede doel Kika. Daar begon Jeltsje in 2018 voor het eerst mee. De eerste keer ben ik mijn vriendin, Annie de Jong, die woont in Dokkum, die had me gevraagd of ik met mij wil. En ik heer zoiets van, dat ken ik helemaal net, dat is niks van mij. En ja, nou, dat is leuk. En dan ga ik met mijn bus erheen. En dan, met zij kennen dus wel heel goed schaatsen. Maar dus dan ben ik bij Kika gaan. Waar zit de morgen arriveert de volle bus in Oostenrijk. En gaat het programma los voor de reedrieders. Dan hebben we voort een programma, want Kika die organiseert een hele reis. Morgen krijgen we eerst ontvangst en dan even uitlezen wat er gebeuren gaat. En dan kunnen we nog maar naar een kliniek. En dan kunnen we dus voort het ijs op en dan kunnen we even trainen. Even er niet bij die dus nog een beetje wat tips aan kennen, hoe we het beste schaatsen kennen. Maar ja, dan is vrede dus de dag. Daar bereiden ze dus op voor, met pep talks en zo. En dan maken we dus om zo'n uur maar we klaarstaan op het ijs. En dan starten we dus echt met de alternatieve Elfstedentocht. Dus het is net alleen de Kika-meezing, maar echt een heel de oren die mij doorgevreed. Ja, dat is een plasgootje. Maar na de coöpereren we er binnen, maar ik gewoon heel vaak naar de wc daar. Dus dan hoest net het hele pak uit en dan kies ik gewoon saai even pisje. Dus dat is voor mij echt heel belangrijk. Het ijs leidt er op dit stuit goed bij. Maar het is altijd afwachten of dat zo bloedt. Ik heb wel eens plus 10 worden en dat is wel heel warm. En dan zijn er nou een beetje bij en dan kan het bovenste laagje gewoon een beetje zacht worden. Dus ja, het is echt afwachten hoe het op die dag is. Dat is elke keer weer spannend. Want vorige keer weer dus echt op de laatste dag dat het nog wel saai was. Jeltsje weet nog net of ze de 200 kilometer redden zal. Maar dat is voor haar echt net het wichtigst. Ik had echt zoiets van, nou ja, ik zit wel, maar Geert en iedereen kan maar het redden. Want daar heb ik ook een beetje mee, om een beetje te supporteren. Want ja, er bent natuurlijk net de familie er net.